De Younes Flyers zetten unitime de play-offs. In de hele finale treffen de Finsters Geleen. In de beste van zo'n serie wordt uitmaken waar het naar de finale gaat. De Flyers hebben een sterke competitie draait en zijn dan de grote favoriet in deze hele finale. We hebben bewezen dat we gewoon een veel betere club zijn dan Geleen. Dus als wij gewoon ons eigen spel spelen, dan gaat het gewoon 4-0 worden. Ik denk niet dat ik iets heel raars zeg als ik benoem dat wij een beter team zijn dan Geleen. Maar morgen is de stand volkomen gelijk. En zullen wij voor onze plek in de finale moeten vechten, net zoals zij dat zullen. Dus dat is gewoon spannend. De te verwachten finale is Tilburg tegen de Flyers. In de competitie wien de Flyers de sterkste, maar Tilburg won de bekerfinale. De beker is likwijls 1 duel, de play-offs binnen serie. Dat liep het in het voordeel van de Finsters. Ik denk dat dat wel in ons voordeel is. Dat als we het een keer laten zitten, dat we gewoon de volgende wedstrijd het weer recht kunnen trekken. Dus met thuisvoordeel is dat wel heel fijn. Na 32 jaar is dit mogelijk de laatste kans op de nationale titel. Takem seizoen spelen Tilburg en de Flyers in de Duitse competitie. Ieder kampioenschap heeft een eigen verhaal. En het zit in de strijd, het gevecht aangaan en willen laten zien dat jij het verdient eind maart. En die heroïek maakt weer een nieuw verhaal waar je weer de hele zomer op terug kunt kijken en uiteindelijk trots op kunt zijn. Ja, hier gaat het gewoon om. Dus focus op die halve finale en dan op naar Tilburg. Nu of nooit? Misschien wel, wie weet. Ja.